wat goed dat jullie er zijn. Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Het is donderdag, dus we duiken vandaag weer wat dieper. Vandaag heb ik het over magister, dat straks. Maar eerst nog even naar Den Haag. Want daar heeft de Tweede Kamer de hele dag gedebatteerd over het extreemrechtse geweld van afgelopen weekend. Vooraf zei RTL Nieuws, het kan wel eens een politiek lelijk debat worden. Nou, lelijk, dat weet ik niet, maar het was in elk geval hitsig. Of nou, vooral smerig. Voorzitter, Nederland zag zaterdag een perverse orgie. Voorzitter, ik ben allesbehalve zacht. De heer Wilders is keihard. Keihard. Ik ben keihard geweest en veel harder kan ik niet. Ik gun u een portie mayonaise, voorzitter. Bestaande aanpak en aanscherpingen, vervolgen en straffen. En er plakt er eentje. Geil. Goed. Voor het debat kwam Mirjam Bikker van de ChristenUnie met een pamflet. En nee, dat waren gelukkig niet weer 95 stellingen gespijkerd aan een kerkdeur, maar een statement om extreemrechts geweld te veroordelen. Hier, dit is het. En er staat onder andere, wij veroordelen met klem het rechtsextremistische geweld van zaterdag. En wij staan pal achter de politie, pers en iedereen die onze rechtsstaat beschermt. Getekend door ChristenUnie, VVD, PVV, CDA, NSC, SGP, BBB, FVD en ja, 21. Eigenlijk het volledige Dream Team. En als je dit ziet, dan vallen er twee dingen op. Ten eerste, heel goed dat alle rechtse partijen dit tekenen. Lekker bezig. En ten tweede, de linkse partijen staan er niet op. Hoe kan dat? Zijn die dan voor extreemrechts geweld? Nou, nee, ze wilden niet samen met de FVD en PVV op dit pamflet staan. Oké. Heb ik op zich ook wel eens. Ik baal ook nog steeds van het pamflet van vorig jaar tegen rozijnen in muesli. Wist ik veel wie er allemaal op zou staan. Ik wist dat niet. Ik ben gewoon tegen rozijnen in muesli. Het is trouwens wel jammer dat niet iedereen heeft getekend. Want een gezamenlijk statement, dat lijkt me nou precies wat dit land nodig heeft. Maar die linkse partijen die tekenen niet, omdat ze het ongeloofwaardig vinden dat ook de FVD en PVV onder die verklaring staan. En dat snap ik ergens ook wel weer. Want kijk, een van de zinnen op dat pamflet is, we staan pal achter de politie. Maar Gideon van Meijeren van FVD zei gisteren nog dit over die rellen. Als er een grote groep mensen die boos zijn, die het ergens mee oneens zijn, als die geconfronteerd worden met provocaties vanuit de politie, ja, dan gooi je ook olie op het vuur. De politie gooit olie op het vuur? Gideon, de nazi's gooiden vuur op de politieauto's. Met zo'n uitspraak sta je dus niet pal achter de politie, terwijl je wel je handtekening zet onder het pamflet. En op het pamflet staat ook dat ze pal achter de pers staan. Nou, laten we dan ook nog even kijken hoe Geert Wilders deze week omging met kritische vragen van RTL-verslaggever Floor Bremer, die hem confronteerde met de ophitsende toon van zijn tweets. U hitst toch ook dingen op Twitter? Nou, dat is nogal wat u zegt. Dan ben u niet goed bij je hoofd. U zou ook uw eigen tekst eens terug kunnen lezen. Ja, maar ik ben toch niet goed bij je hoofd. Ik heb trouwens nog nooit zo kalm iemand horen zeggen dat iemand niet goed is bij zijn hoofd, toch? Het leek wel een arts. We hebben naar de scans gekeken, u bent toch niet goed bij uw hoofd. Maar het is... arme Floor. Maar, kijk, het is niet zo raar dat Floor Bremer dit zegt, want de Nationaal Coördinator Terrorismebestrijding zei gisteren, mensen met een groot bereik, dus ook politici, dragen bij aan het normaliseren van extremistisch gedachtegoed. En vandaag werd tijdens een debat aan Wilders gevraagd wat hij van die NCTV-analyse vond. Voor afschuw, veroordeel, al sinds ik in de Kamer zit, het gebruik van geweld. Maar mensen zijn boos. Mensen zijn woedend. Ga weg met uw NCTV-boekje. De mensen op straat hebben niets met een NCTV. Die willen gewoon dat ze hun eigen land terugkrijgen. Ga weg met de NCTV, maar die is dus onderdeel van die rechtsstaat waar hij volgens dat pamflet zo pal achter staat. Oké, AIVD dan, ook weer onderdeel van de rechtsstaat. De baas daarvan, Erik Akerboom, zegt ook, de politiek moet in de spiegel kijken. En de AIVD waarschuwt voor de effecten van het woordgebruik en oproepen van bepaalde charismatische politici. Toen dacht Dick Schoof ook, oh chill, ze hebben het in ieder geval niet over mij. Dat is wel... Maar neemt Geert Wilders de AIVD wel serieus? Dus wat de AIVD, meneer Akerboom of hoe ze allemaal ook heten, of de NCTV ook zegt, ik blijf spreken zoals ik spreek, totdat de problemen zijn opgelost. Oké, de AIVD boeit hem ook niet.
En er gebeurde nog iets. Caroline van der Plas kwam ineens met deze motie. Overwegend dat gemeenten aangeven dat ze het ook over de schoenen loopt, verzoekt de regering opnieuw te bezien of staatsnoodrecht toegepast kan worden via een noodwet, zodat een tijdelijke asielstop direct kan worden gerealiseerd en gaat over tot de orde van de dag. Alsjeblieft. Ja, Van der Plas dient een motie in om die asielnoodwet van eerder weer in te dienen, waarmee je dus de hele Tweede Kamer omzeilt om de grenzen te sluiten. Waarom zou ze dat in godsnaam doen? En waarom nu? Nou, leg zelf maar even uit. We hebben een nieuwe situatie en zeker na afgelopen zaterdag op het Malieveld, daarom dien ik hem hier nu ook in, hebben we echt een compleet nieuwe situatie. Zeker gezien wat er afgelopen zaterdag is gebeurd. Misschien wel het risico het risico dat deze dingen vaker gaan gebeuren. En dan krijgen we gewoon een ontwrichte maatschappij. Wauw, dus zij ziet die gewelddadige anti-migratierellen en ze zegt, dit verandert alles. Laten we die relschoppers onmiddellijk hun zin geven. Nee, dan leren ze de rellen wel af, Caroline. Nou, gelukkig werd die motie verworpen. Een groot deel van de Kamer was natuurlijk woest, maar zelf ziet ze het probleem niet zo. Ik doe dit op een nette manier. Ik vraag op een nette manier wat ik op een nette manier verwoord. En nogmaals, het verzoek in de motie is gewoon een heel net verzoek. Op een volstrekt nette manier. Nee, dat was ook het probleem niet. Nee, het was inderdaad een netjes verwoorde, totaal debiele motie. Hoe kun je nou een pamflet ondertekenen tegen extreem rechts geweld en dan vervolgens een motie indienen om die mensen hun zin te geven? Maar Van der Plas wilde echt even duidelijk maken dat ze niks met populisme te maken wilde hebben. Ik werk mij verre van rood vlees en populisme. Rood vlees en populisme? Dat is de BBB. Als je rood vlees en populisme uit de BBB haalt, dan blijf je over met Gijs Tuinman en een kapotte trekker. Maar met al dit soort opmerkingen krijgt zo'n pamflet natuurlijk steeds minder waarde. En dan snap ik wel dat links daar niet tussen wil staan. Maar oké, toch is het ergens jammer dat er vandaag geen statement mogelijk was van iedereen. Dus daarom heb ik geprobeerd om een statement te maken dat alle partijen zonder problemen kunnen tekenen. Dit was mijn eerste poging. Hier, wij willen niet met elkaar op een pamflet. Nou, leek mij top. Maar ja, toen dacht ik, ja, als ze dat ondertekenen, dan willen ze blijkbaar wel allemaal met elkaar op een pamflet. Dus dan klopt het niet meer en dan komt het hele tijd ruimtecontinuum in gevaar. En dat opent een enorm zwart gat waar alles ingezogen wordt. En dan zitten er toch weer rozijnen in de muesli. En dat wil ik niet. Dus toen dacht ik deze. Wij zitten allemaal in de Tweede Kamer. Lijkt mij perfect. Maar ja, dan ben je NSC kwijt. Want die kunnen dat na de verkiezingen nooit waarmaken. En toen had ik deze. De wc-rol hoort zo om. Maar ja, met 15 partijen heb je altijd wel één gek die het daar niet mee eens is. Hè? Laurens Dassen of zo. En toen bedacht ik deze. Mijn politieke partij is de beste politieke partij. Nou, die hebben ze allemaal getekend.